En een kraankool. Vraag 2. En op ons de. Ongeveer? Bel dan nu onbestaande nummer. Wacht niet, de lijn zal rood groeien. In een half jaar de linkerkant helemaal van je haar. Dames en heren, welkom terug in onze show. Is u daar een opmerking gemaakt aan de kant? En wat vindt u hiervan? Fantastisch. Echt. Ja, helemaal. Zal u aan een vriendin van jullie? Zeker en vast. En Amy Winehouse. Oh, ja, die is altijd kunnen. Ja, dat is ook niet chill, hè? Ja. Ja, voor is ook helemaal niet duur. Nee, goedkoop en Niet ouders kunnen ze niet meer betalen. Dure elektriciteitsrekening voor het gebruik van een huis. Nee. Maar dan met chemische stoffen en ouderwetse kleurspelden. deze kant is het. Bel dan nu onderstaande nummer. Wacht niet, de lijn zal rood groeien. In een half jaar de linkerkant helemaal van je haar. En deze kant dan ook je haren groeien. Nee, ik heb gewoon de kant niet gewoon super. Ik weet wat ik zeg. Maar ik wil mijn haar. Ik wil mooi haar. Ik wil haar met volume. Kleurtjes? Ja, kleurtjes. Een kleur? Ja, ook. Wacht, laat me zien. Ja! Oh, nou met één kant een beetje! Het is gewoon super, deze kant kan gewoon alles. Oh, maar kijk naar het volume, kijk naar het kleur. Is dit permanent? Permanent, natuurlijk, wat dacht je? Oh my god, voor eeuwig! Ik zet het even Oh my gosh. Oh my god. Wel, mijn haar is al jaren kort en dat groeit mij niet en ik wil echt zo'n lang haar. Ja. Oké. Maar je hebt waarschijnlijk al gehoord van super haircut. Ja, dat is ook zo'n contact een beetje uitgemaakt. Maar je hebt nog nooit gedaan, hè? Nee, maar wauw, het is fantastisch dat ik zo mensen zie dat zo bedrijf zijn. Wauw. Kom in land die beter stellen. Kom maar hier. Wat? Ik dacht, jarenlang zo leven. Moet je niet horen. Ja. Dat zijn die foto's van jou voor mij. Oh, wat vriendje. Op een dag ben ik weg naar een feest. Wel, ik zou de badkamer geklaard maken. Ik had lang zwart haar, vrij stijl, maar niet speciaal droog of zo. Maar ik behandelde het nog met productjes om glans te krijgen. Ja, en op een dag werd ik verder een beetje confus. Ik ga even naar het toilet. En ik kom dus en ik ben gewoon kaal. Mijn hoofd is rood. Een vraagje is af wat ik allemaal afspeel over jullie mooie haar. Misschien voor de muur helemaal gevuld hebben. En gelukkig, ik heb hier van die duurstad. Ja, zoals u dat badkamer. En ik had een kamer mee. En ik zag dat ik daar wat mij zo gehoord had gezegd. Kijk, met deze kant heb je weer haar nu. En oordeel zelf hoe je eruit was. En hoe wij gewoon En even verder. kom, ja. Ja, en hij is compact, je kan er altijd in je hand En we zijn gelopen. Ja, Dus nu gaan wij jullie twee ook dat kennis maken met die haircut. En jullie ook onderhanden door de specialisten. En gewoon voor alleen de haircut gebruiken. Als er niets anders, geen chemische producten. Die heeft de hoofd die uitziet, en kaarten en zo.
gewoon alleen wat je hebt gedaan, je moet je mag hebben. Zie je zeggen? Overstijg, bel dan nu onderstaand nummer. Wacht niet, de lijn zal rood groeien. In een half jaar, je linkerkant helemaal aan jou. Ja, kun je dat in de studio? Nu hebben jullie nu de les op de kant en wat vinden jullie ervan? Fantastisch! Verdubbeld in lengte? Ja, de driedubbel zelfs. Ja, ja, goed. En hij heeft eindelijk volume en het haar. Dat staat al zo lang. Oh my god! Allemaal goed gedaan, mama. De beste applaus gedaan. Ja. Dus jullie hebben het hadden allemaal de goede delen voor het gebruikt. Ja, En niet haar, nee, haar, niet heel. Maar deze kant, het zijn niet de liedjes, kan elke doel waarmaken. En echt wonders hebben. En het lukt helemaal gemakkelijk te hanteren. En plat, hij kan overal makkelijk mee naartoe. Het is simpel en het werkt toch, ja. Overtuigd, bel dan nu onderstaand nummer. Wacht niet, de lijn zal rood groeien. In een half jaar, je linkerkant helemaal aan jou. ik wil zo graag dat je meer speciale dingen met haar wilt doen. Och, kom. Maar dit is hopeloos. Gewoon stijl, futloos. Waarom kan het niet gewoon een mooie krulling? Niet zo. Ik haat het. Er moet een oplossing voor zijn. Klaar voor opname? 3, 2, 1, start! Ja, die dames en heren. Jullie hebben al keer komen direct op het jullie dan. Er is een hele grote verandering gebeurd. Ik had zo'n stijl haar in het begin nu. Het effect is gewoon formidabel.